3 broertjes, op bezoek naar een zusje, riepen de hulp in van de lange man. Ja hoor, die zag wat. Anja's droomwereldje. Ik moet je nu gaan ruilen voor de man die heel veel van me houdt. Maar ik zal het heel mijn leven nooit vergeten, wat je in mijn jeugd voor mij steeds bent geweest. Toen kwam de periode van zich op glad ijs wagen. Maastricht, stad van kerken en kerken. Carnaval 1960 inspireerde tot een dagboek en een brief. Ik heb een hartstikke leuke jongen. Zijn naam is Jan Wim van der Most. Om van te smullen. Hij brengt me steeds naar huis. Heerlijk. Hij vindt het verschrikkelijk dat hij een toneelstuk heeft. Nu kan hij me niet naar huis brengen. Jan kwam steeds naast me hossen. Henderchic. Hij heeft een foto van me en hij draagt de foto aan zijn hart. Ik krijg waarschijnlijk ook een foto van hem. Mieters! Mijn allerliefste Anja. Ik moet je tot mijn grote spijt mededelen dat de repetities voor het toneelstuk weer begonnen zijn. En je weet wel wat dat wil zeggen, hè? Mijn humeur is daardoor zeer slecht, want ik ben altijd gek op je. Ik hoop dat dat bij jou ook het geval is. Uit de brief op te maken, geloof ik van wel. Ik heb gehoord dat je een dagboek hebt. En het lijkt me interessant dat te lezen. Maar dat zal wel geheim zijn. Jan Wim, I love you. Anja was dol op vuifjes, die in de loop der tijd van karakter veranderden. Tanze mit mir in den Morgen, tanze mit mir in das Glück, in deinen Armen zu träumen. Roester Anja, ziet gij nog niks komen? Pop, een top of een flop? Like
Jan won het, maar hij had ook belangstelling voor Anja's vriendinnen. Els, Hetty met haar mooie ogen, en dat maakte er duivels. Ja, vriendinnen, met Astrid ging zij collecteren. Met Willemien ging zij een weddenschap aan. Toen was het 1963. Nu lijkt het erop dat Willemien gaat winnen. Want zij is nu gereserveerd niet tegen, maar voor Jan. De Pinkstertraditie voerde ook Jan naar Berdorf om te zonnen. Verder werd er genoten van de dorpsmuziek. Er waarde een goede geest door Berdorf. Maar met deze lange jurk ging zij naar een HBS-vuif. Zij woonde toen al in Zeeland, waar zij verder de Middelburgse HBS afliep. Na de HBS Utrecht, waar zij werd opgeleid tot secretaresse en bijna verleid door Jimmy Walker en andere studentenvuiven. Nu is de studie Frans, haar oude liefde. Ardèche met weer andere ervaringen. Maar wie wint? De liefde
leven van de man gaat door de maag. Maar ook Anja lust hem. Ze ontwikkelde zich tot goede huisvrouw en bracht haar serveerkunst te gelden. Jans liefde zijn mooie grote auto's. En ook Anja leert autorijden. Toch moeten zij klein beginnen. Misschien wordt het dan zoiets. Mijn Sparschwein kapot. De koningin kwam naar Zeeland. Maar ook Anja voelde zich koninklijk. Jong liet zij zich leiden door haar broers, maar al gauw ging zij zelf regelen. Nu vechten zij om de hegemonie, waar Jan overigens wel raad op weet. Middelburg. Zij slaan 7. 7 seizen. Jan wist het niet meer. Wonen ze hier? Het viel mee en tegenwoordig legt hij geregeld aan. Het is voor hem beslist de laatste keer. Hij wil geen ander meer als Antje. Een andere vrouw kan hem gestolen zijn. Geen eentje is zo fijn als Antje. Hij is met haar van top tot teen tevreden. Zij kust gewoon voor 2, die Antje. Anja, Anja, oh mijn meisje. Ja, laten we daarop klinken. Daar zijn geen woorden voor, ja dat is waar.